Hello! Good evening! So guys, we will prank Eric with the balls. So, ilagay namin siya dito. And mamaya, pagbukas niya, mga hulog yan. Maar mama, dan gaat Kasi- het ook naar deze kant. hè? Yeah, ikipala ni Day. Kasi natatawa siya kapag manunood kami ng ng funny home videos, matatawa siya sa ganyan. Sabi niya sa akin, wag mong gayahin yan ha, baka may idea ka. So ngayon, i-prank natin siya. Maar waar gaan we al deze spullen? See you later. Volgens mij maar een blikje, Annie, de bier. Ha? Een blikje bier. Even probeer dan. Siroop. Eet gewoon. Wil je ook deze saus? Kijk jullie, hebben jullie iets gedaan? Hey, Ja. wil jij je deur openmaken? Wat hebben jullie nodig dan? Hier? Ja. Ja, maar Je wilt toch geen balletje? niet doen tegen mij, zei ik nog. Ze doet lang. Daarom zit hij te zeuren. Ja. Jij ook, hè? Je zit erbij. Maar dat is mama's idee. Ja, ja.